Dag. Het volgende hoofdstuk heet Kerstfeest in het bos. Heel diep in het woud, nog voorbij het ven en dan linksaf, staat een reusachtige dennenboom. En voor de boom is een open plek. Doodstil is het hier altijd. De dieren komen er bijna nooit en zelfs de boze heks vertoont zich zelden in dit gedeelte van het bos. Maar op de middag voor kerstmis was er bij de boom gekraak en geritsel te horen. En daar, had je de haas en de egel. Deze open plek bedoel ik, zei de haas, geknipt voor ons kerstfeest. Er is een dennenboom, er is plaats voor alle dieren en het is er veilig ver van het hutje van de boze heks. Oeh, de egel huiverde. Hou op over de heks, zei hij. Vorige week heeft ze nog een knoop in mijn stekels gelegd. Als ik daar nog aan denk. Ja, zei de haas. Ze is nu eenmaal niet te vertrouwen. Maar als jij dit ook een goede plek vindt, dan zeggen we tegen de anderen dat ze hier moeten zijn. En ik vraag de spinnen en de eekhoorns of ze de boom willen versieren. Toen de avond was gevallen, kwamen alle dieren naar de open plek. Ze gingen in een grote kring zitten en toen ze allemaal zaten, zei de haas, kom, we gaan een kerstlied zingen. Het lied weer klonk door het stille bos en terwijl ze zongen, keken de dieren allemaal naar de grote dennenboom. Die was prachtig opgesierd met noten en dennenappels. De spinnen hadden engelenhaar gesponnen. En honderden glimwormpjes zorgden ervoor dat de boom een zacht licht uitstraalde. Toen het lied uit was, zei de haas tevreden. Dit is echt kerstmis, zo allemaal samen. Toch mis ik iemand, zei de uil. Is de heks niet uitgenodigd? Er viel een pijnlijke stilte en iedereen keek naar de haas. De haas kuchte. Nee, zei hij, die wou ik er liever niet bij hebben. Ze is in staat om ons hele feest in het honden te sturen met haar toverkunsten. En dat humeur van haar, bewaar me. Gelijk heb je, tjilpte de mees. Gisteren had ze me bijna te pakken. Ik moet er niet aan denken. Bij mij heeft ze vorige week nog een knoop in mijn stekels gelegd, riep de egel weer. En bij mij, begon de ekster. De uil knikte. Ik weet ook wel dat ze geen lievertje is, maar het is toch kerstmis? De haas haalde zijn schouders op. Ga dan maar halen, als je durft. Nou, waar blijf je nou, met je grote mond? De uil stond op. Je kunt veel van me zeggen, sprak hij waardig. Maar een lafaard ben ik niet. Ik ga. Tot straks. Of niet, natuurlijk, voegde hij er zachtjes aan toe. En stram sloeg hij de vleugels uit. Die zien we nooit meer terug, zei de egel. Dat mens is tot alles in staat. Vorige week nog, hè? Heb ze nog een knoop? Ja, hou nou je mond maar, snauwde de haas zenuwachtig. We hadden de uil nooit mogen laten gaan, mensen.
en in een gedrukte stemming wachten de dieren af. De uil vloog ondertussen naar het hutje van de heks. Hij cirkelde een paar maal om het dak, streek neer voor een raampje, aarzelde nog even en tikte toen voorzichtig tegen het gebarsten glas. Er klonk gestommel en achter het raam verscheen de slonzige gestalte van de heks. Wat moet dat? Snerpte ze. Gelukkig kerstfeest, zei de uil. We zijn kerstliederen aan het zingen bij de grote kerstboom. En namens alle dieren kom ik u ook uitnodigen. De heks keek hem verbluft aan. Namens alle dieren, herhaalde ze. En toen, willen jullie mij erbij hebben? Jazeker, zei de uil, zoals ik al zei, maar verder kwam hij niet. Zo, gilde de heks, en hoe weet ik dat dit geen valstrik is? Hoe weet ik dat? Jullie met je kerstliederen, daar trap ik niet in. Maar luister nou eens, begon de uil. Niks te luisteren, verdwijn! Voor ik mijn geduld verlies. Nou, komt er nog wat van? Er zat voor de uil niets anders op. Hij draaide zich om en vloog langzaam weg. Op de open plek slaakten de dieren een zucht van verlichting toen ze de uil weer boven de boomtoppen ontwaarden. En? Riepen ze. Wat zei ze? Vertel op! De uil ging zitten. Ik heb mijn best gedaan, zei hij ten neergeslagen. Maar ze vertrouwde het niet. Ik vind het toch jammer. Nou, ik niet, schetterde de egel. Vorige week heeft ze nog een knoop in mijn stekels. Hij stopte en keek met uitpuilende ogen naar de struiken. Hé, daar heb je er, zei hij schril. Geschrokken keken de dieren op. En ja, daar stond de heks, leunend op haar bezem. Ze keek langzaam de kring rond en toen viel haar blik op de dennenboom, die zacht glanzend afstak tegen de donkere hemel. Een hele tijd zei ze niets. Toen zuchtte ze en fluisterde. Wat mooi! En hardop. Er moet nog een piek op, eigenlijk. Plaf! Daar straalde een helder lichtje op het topje van de boom. De heks knikte een beetje verlegen. Daar ga ik maar weer, zei ze en ze wilde weglopen. De haas, die net als alle anderen sprakeloos had toegekeken, sprong overeind. Niet weggaan, riep hij. Ho, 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 u hoort er ook bij. Hij keek naar de heks, pakte haar arm en trok haar naar de kring. Allemaal een beetje opschuiven, zei hij. Gaat u maar zitten. De heks ging aarzelend zitten. Het volgende kerstlied, zei de haas. De dieren begonnen te zingen en de heks zong zachtjes mee. Maar toen ze zag dat de dieren haar toeknikten, ging ze steeds harder zingen en al gauw zong ze het hardst van allemaal. Tussen twee kerstliederen in voelde de heks dat er iemand aan haar mouw trok. Het was de egel. Niet om het een of ander, zei de egel, maar vorige week. En ineens lachte hij. Ach, laat maar zitten,
zei de egel. Gelukkig kerstfeest!